stond van hem, maar dat moest ze met even snoemen. Maar dat was niet filmen, hè. Waarom niet? Nee, ik vind het niet, nee. Je kijkt aldag nog. Ja, we kijken. En dan kunt je het niet maken om te zeggen van mij niet filmen. Guus, kom hier! Dit is eigenlijk van dich? Dat is van hem. Maar dat kun je nu moeten Dus doen. even netjes een handje geven. Hallo, Hoi, ik ben Bas. ik hoef ook niet per se op televisie. Ja. Maar wat ziet je van elkaar dan? Dat is mijn oma. Oh, oma. De oma moet met die een hond komen wandelen. Ja. Ja, die moet wel passen. Ik zeg, hoor ze niet meer op een klein kinder te passen. Dan brengen ze dicht een hondje. Oh, en heeft ze papa en mama ook heel lang in de kop gezeurd van ik wil een hondje hebben? Ja, papa wilde eigenlijk heel graag. Mama wou hem eigenlijk niet. Maar toen hebben we hem vorig jaar toch maar voor pap zijn verjaardag gekomen. Oh, voor pap zijn de verjaardag. Kom maar de weg af, dadelijk kregen ze dicht Maar van de weg. papa is zeker werken. Ja, mama ook. En mama ook. Ja, dan Ja, kunnen daarom die... gaat er naar oma. Oh, oma toch. Wie had het? Guus. Guus! Nee, we hadden net Gans interview doorgereden en wie zei toen we hem zogen, toen we Guus zogen, zei we van Guus, kom hier. we moeten de knapste hond van Ettervoort, hè, moeten we gewoon interviewen. Maar dat is niet van Ettervoort. Dat is van Etter. Dat is van Of van dit. Etter. Ja. Kom los. En voor de mensen die dan nou toes in de war zien en niet hier uit de buurt komen, als ze Etter zeggen bedoelen ze neer-Etter. Ja. Maar we stonden hier in Ettervoort. Dus, dit is eigenlijk Ettervoort. Dus dan moet je, ziet geen van Ettervoort. Nee, ik ben van Tour. Het wordt alsmaar ingewikkelder. Het wordt een internationale... Ja, wat Het dan is zeg. een soort van interland is het eigenlijk. Ja. Dus geen god van Tour. Nee, ik woon niet hier, maar ik ben eigenlijk van Tour. Nou ben ik het echt... Nee, jawel. Je ziet eigenlijk van Tour, je woont in Ettervoort. En je gaat naar Etter om Guus te halen. Ja, juist. Hè? Nou heb ik het op een rieke. Nu heb ze Ja, hem. ja. Nu heb ze hem. Ik ben niet van gisteren. En wie al dus Guus? 1 jaar. 1 jaar. Hé hey, Guus. Ik ben Ja, leuk, jong. dat horen ze net op het Ja, ja, precies. En dat is nou alweer een reden voor u om te zeggen van... Ja, maar ja, er zijn ook zonder dingen. Als ze gaat met een hondje. Nee, maar- Voor dat op de televisie laten te Ja, kijken. maar hoe leuk is het nou om samen met de kleindochter eens een keer... Het is een soort van familieportret, maar dan heel veel achter elkaar. En dan krijg je televisie. Hij kiest de televisie. Ja, ja. Goed zo. Ja, pas op met dat trek. Oh, hij luistert toch wel een beetje? Nou, Ja, helemaal. dat moet toch? Ja, dus ook, oefent ze ook met Guus? Zetten. Ja, maar soms doet ze het toch niet. Oké. Dat is Nee, een hoe eigen is het helemaal niet, want dat is de eerste blie, omdat ze na druk dat is zo. Ja, En wat is het ook alweer voor een merk? Wie noemt ze die? Franse bulldog. Een Franse bulldog. En waarom is het een Franse bulldog geworden? Omdat papa dat je lag jou ook. Omdat ze me niet ook zon had en papa vond dat geweldig, dus dat wou er ook een. Oké. En waar zit ze op school? En heet ze? In Heidse. Middelbaar onderwijs natuurlijk, hè? Ja, Want wie al bessen? 15. 15. Maar daar is een HAVO? VMBO. VMBO. Als ze 15 is en ze zit op VMBO, dan best ze bijna klaar, denk ik, of niet? Ja. Laatste jaar? Nee, je moet hier nog één. Oké. Ik heb weer nog eens. Heeft ze ook al moeten kiezen? Ja, Was ze er snel uit? ja, ik wist het al. Serieus? Ja. En wat wordt het? Ik ga wel met een kleinkindje. In de verzorging. Op een crash of zoiets. En dat, heeft ze al, dat plan heeft ze al hoe lang? Ja. Dat is gemakkelijk, hè? Want de meesten weten niet wat ze willen. Ja, Of heel veel weten ja, maar niet ze wat moeten willen. tegenwoordig ook wel heel vroeg kiezen, hè? Maar dat broer van hem, dat was 6 jaar en daar zag ik weer kok. En daar zit je niet over op een kokshow. Dat is onvoorstelbaar. En dat is eindbroer. Ja. En verder geen broers of zussen meer. Nee. Weten ze bij je ook toe allemaal zo snel wat ze willen? Ja. Ja, pap wist ook heel snel dat er een Franse bulldog is. Ja. Maar wie zuste dat voor dich? Straks met kleine kindjes? Een crash of een kinderopvang? nog niet. Of, dat weet ze nog niet. En waar is die studie? In Weert of Vermeun? Dus niet over de grens? Nee. Nee? Ja, het kan, maar het hoeft niet. Ik ken het beter dichtbij dan zo ver weg. Ja, ik weet niet wie ver weg het zul je zien in Bijls. Dat weet ik ook niet. zeker. Ik kom al van België af, dus ik ga ook niet meer terug hier. Het heeft een kerst op school gezeten. In Kessen Op een niet? leren school.
Want? Dat was dichtbij voor ons. We hoefden Dat weet stroom ik. uit en we zijn op school. Oh, dus je woont dicht tegen de grens aan. Ja. Maar is er in Etter nog een basisschool? Ja. Nog wel. Ja, nog wel. Want dat is overal Ja, kommer en die knallen, gewoon hè? niet bijeen Hunsel eten worden en Ritter. Die willen ze bijeen gaan doen. Maar ja, Maar waar blijft dan uiteindelijk de school? in Hunsel. In Hunsel. Dat is al bekend, joh. Oh, dat is al bekend. In Hunsel, dat is bekend, joh. Dus dan moeten de kinderen van de Ritter naar Hunsel en school. Ja. Of naar Kersen. Dat doen maar wie. Was er veel stampij over in de dorpen? Zo van, Ja, je dat moet weet dan- ik eigenlijk. Ja, dat best zo goed, hè. Ja, daar zit- Ja, zelfs de kleinkinderen zitten al op het middelbaar. Ja, daarom. Dat wist hij helemaal goed. Dat weet ik niet wie dat vader... ja, ze daar ook niks Kan van. niet. Dus, En je ziet vriendinnen van elkaar. Ja. Dicht gewoon zo in Etter. Bij elkaar in de klas? Ja. Ook nog. Koos je elkaar al voordat je naar Heidse ging? Nog... Ja. in Nederland, hè. Ja. Zit je nog altijd bij? Ja. Ik Ja? wel. Zie niet. Waarom is er vanaf genomen? Nou, ik moest op maandag pertrie en dan ga je op maandag ook naar Nederland, dus daarom ben ik gestopt. Het ging dit samen. En toen was de keuze makkelijk om toch voor Peer te gaan. En wat vond je ervan dat ze stopte bij? Ja, we zaten niet bij elkaar in een groep, want ik ben een jaar ouder. Ah, oké. Dus dat viel dan nog wel mee met Ja. de Pien. Maar dit is een jaar ouder, maar je wordt dus ook al vriendinnen op de lagere school. Ik heb hem in een etterapeleer school gezeten. Oh nee, in Kersen niet. Ja. En dicht wel, Ik was in Etter. Maar wie heb je elkaar dan leren kennen? Via Eh, Jong Nederland. Ja, ook. En carnaval. Dus dat Het doet is je wel een klein allebei. dorpje, dus ik ken ze iedereen Ja. wel. Is dat een Veur of een Noordel? Ja, het is me zo. Want is er voor ook wel wat te beleven in Etter? Ja, nog. Iedereen denkt van niet. Hey, iedereen denkt wel van niet. Maar dat Oh, maar is pas toch, op. toch wel een dorp. Nou, Hoe vertel. dat zich jij was wonen. Dingetje. Hoe de boete weer opgeneerd, maar als ze er wonen, was ze helemaal weg. Kijk, ja, maar dat is wel opmerkelijk, vind ik, dat een meisje van 15 zegt van als ze er eenmaal woont, dan wil ze er niet meer weg. Ja, er is misschien niet zoveel, maar het is wel leuk en gezellig. En dat- Als er is, dan is het gewoon een feestje. Oh, dat kennen ze goed in Etter. Ja. Feestjes organiseren. Hey, en Jong Nederland, hè? Ja. Nemen ze dat de club of Jong Nederland? Gewoon Jong Nederland. Gewoon Jong Nederland. Is er ook een, hè, want daar had ze het net over, hè? Dan was de maandag was dan de Jong Nederland avond. Wat Ja, is, in wat, die geval dan. Dat is In een die andere geval. dag. Iedere dag is een orange. ja, en wat is Noestig 15 best? Wat is dan de Jong Nederland avond in die geval? Wat heb je gedaan? Door de week is dat een Oh, avond of donderdagavond. donderdag. En wat doet je dan? Afgelopen donderdag hebben we loodjes gedaan. Wat is Maar- dat? Loodjes trekken. Of voor surprise? Ja. Ja. En ja, we doen gewoon of gewoon zitten en kallen, of we gewoon wel echt gaan doen, een spel of zo. Ja. Jachtseizoen. Ah. Dus we zijn wel actief. En wat zien de andere spellen? Ja, gewoon bordspellen. Maar doet je ook wel eens spellen wordt de stroot op god of zo, deur op door? Ja, een jachtseizoen. Maar dat doen we ook wel in Weert. Dat is groter. En wie heet dat dan? Dan gaat je bij de leiding in de auto en dan naar Wiert en dan gaat je door jachtseizoen doen? Ja. En wie lang is dat dan? Wanneer is dat 1,5 uur of zo? Of is dat Ja, de ganse meestal avond? wel. Van 7 tot half 9 hebben wij dat. Maar dat is per groep ook anders. Want ik ben ook leiding en dat is vanavond, dat is eerder, want het is een kleiner kindje. Hoe leuk is dat om leiding te zien? Want ik wil zo uiteindelijk wat met Ja, kleine ik vind kindjes dat gaan ja doen. leuk, daarom. Daarom heb ik dat ook gedaan. Is het van voetballen afgegaan om verleding te worden? Van wat? Van Afgegaan? voetballen. Of van het voetballen? Ja, Oké. En wanneer wist je er vanaf gegaan? Dan vorig jaar? afgelopen seizoen. Ja. Afgelopen seizoen, want de muisleiding weer vanaf een jaar of 15, 16, zoiets. 15 Ja. jaar. Oh, dus dat was wel een dingetje. Nee, dat was ook makkelijk gemaakt. Die keuze was ook makkelijk gemaakt. Toch? Ja, ik wist al langer dat ik gewoon stoppen met voetballen. Waarom? Omdat je het maar leuk vond.
wat vond ze dan niet leuk? Het sportieve gebeuren of het... Nee, we verloren alles. Ah, oké. Ja. En de dingen in het team was niet zo heel goed met iedereen. De sfeer? Ja. Oké, nou, dan snap ik dat. En bij Jong Nederland is het gewoon heel gezellig. Ja. En dan kent ze met... Want welke groep is dit dan als leidingziende? Ik heb de Maxiore jongens. De wat? Maxiore jongens. Dat zijn jongens van 7 tot 10 jaar. Zeg het nog één keer wat iets langzamer. De Maxioren jongens. Ja. Wat betekent dat? Ja, dat is gewoon een groep die aan die leeftijd wordt gekoppeld. En de naam die aan de leeftijd wordt gekoppeld. Oké. De jongsten zijn dan de minis en de maxioren zijn dan de middelste. De junioren, dat is zeg maar het begin tienerjaars. En de senioren is zeg maar die laatste 3 jaar. Dat is, En met hoeveel kindjes ziet je op de donderdagochtend? wij zijn met 5. 5? Ja, er zijn niet veel meisjes van mijn leeftijd die dat doen. Oké. En met hoeveel leiding ben je dan? Met tweeën? Ja, Met tweeën. 2. En dan moet je voor iedere donderdag moet je ook iets bedenken. Ja, we hebben een programma gemaakt in het begin van het jaar. Oh, dus dat staat al vast? Ja. Leuk. Oma, dat is toch wel, daar kan ze toch wel trots op zien. Ja, dat dat ben dat ik ze een ook. kleindochter is die, was volgens mij wel die weet wel wat ze wil, of niet? Ja, die weet het wel. Ja. Ook met de moeder ook, hè. Ja, heerlijk toch? Dat hij weer vroeger toch ook. We wisten ook precies wat we willen. Mochten niet altijd, ging niet altijd. Die is dat natuurlijk een beetje anders. Ja. Hey, en ik dus 4 keer, hè? Ja.